vind het een vriendelijk beest. En je moet hem even zoeken in de haven, maar er is een leuk pontje waar je mee naartoe kunt gaan. Dus nee, prima. Ik ben wel gerust. Het 2 jaar dwarven dat hij er is. En uiteindelijk is het toch heel veel wedstrijden door de Waddenzee heen om het varken te krijgen, maar dit lukt. Je moet het soms een beetje zoeken. Die walvis ook. Dan moesten we echt eventjes iemand hier uit de buurt vragen van waar ligt die nou? Om de zoveel minuten dan spuit hij en dan komt er leven in de brouwerij. Veel mensen op de kade. Het trekt veel mensen naar Harlingen, denk ik. En dat is een leuke aanwinst voor Harlingen in het kader van de culturele hoofdstad Leeuwarden. Ik moest er wel een beetje aan wennen in het begin. Ik vind zelf dat hij een beetje tegen de achtergrond wat wegvalt. En als je op de wal staat, dan liggen de schepen er wat voor. Maar als je er vlakbij vaart, dan is het een mooi ontwerp. En dan ziet het er ook erg vriendelijk uit. De spuit is mooi, maar hij zucht daarbij. Een zucht van verlangen. Dat is gewoon heel innemend om te zien. Vanaf de kant valt het een beetje tegen. Er zijn nu allemaal hekken en zo. En mensen kunnen er niet echt dichtbij komen. En het pontje is natuurlijk een prachtig middel om even van dichtbij te kijken hoe het gaat. Het is net in je hè? Dat gaat er.